En onder de naam Douche Stay the Healthy Way introduceert de Curaçao Tourism Board, CTP, nieuwe protocollen voor de horeca. Dit is nodig voor de voorbereiding van de geleidelijke heropening van de grenzen van het eiland. Het doel van deze protocollen is om de voorgeschreven hygiënepraktijken, verbeterde sanitaire procedures en fysieke afstand toe te passen. Deze protocollen zijn ook belangrijk voor de buitenlandse partners, waaronder Suriname, die Curaçao als bestemming verkopen. Met het Douche Stay Healthy Way wil de CTB aangeven dat Curaçao nagenoeg COVID-19 vrij is en een bestemming is die bezoekers een veilig, gezond en aangenaam verblijf biedt. Het is wel belangrijk dat de bezoekers en werknemers in de industrie zich houden aan de protocollen die bij de nieuwe norm horen. Vanwege de COVID-19-pandemie is de toerismesector op het eiland volledig tot stilstand gebracht. Met de geleidelijke heropening van de grenzen zal het eiland weer toeristen kunnen ontvangen. Na de heropening van de grenzen zal voor Curaçao het nieuwe normaal gelden.